als ze de verlaar is en de vastelovend, dan hebben ze het over moezen. We zien ooit wel eens bij Bertje geweest in de zaal in Laar. En toen hadden we het met, volgens mij toen de discjockey de pleetjes ging draaien bij het uitkomen van de prins erover van ja, wij zal toch de nieuwe prins weer. Later huurden we dat uitgerekend in discjockey de nieuwe prins van Laar, van Loor, van de moezenvangers is geworden. Maar wat een moesketier is. Goeiedag. Goedendag. Ziet geen de moesketier? Nee, dit is toch een voetballer, goed. Oh, er zien wel een paar. Is dat dan de zoon? Ja, dat is de zoon, ja. Dit is de moesketier. Ja, doe met het... Met dat paarse ding, ja. Ja. Dit is de moesketier. Dat lijkt ook wel een beetje op pap. Ja. Wie het, hè? Stef. Robemus. Stef, kom eens. We zeiden net tegen elkaar voetballen op straat. Was u ze dat nog? Ja, heel veel. Stef, kom er eens bij. Dag jong. Hoi, Ik ben Bas Stef. van L1, programma Onderweg. Nou, de kleur ogen is ze niet van pap. Van wie heette die? Van mam. Van mam. Broen-groen, hulepaard. Hé, die is een moesketier. Ja. Ik heb nog nooit gehoord bij in de carnavalsvereniging dat ze moesketiers hebben. Dat heeft natuurlijk iets met de moezenvangers te maken. Ja. Maar wat is een moesketier? Een moesketier is zeg maar dat er geen prins of prinses is. Want we zijn met de moezenvangers zijn we eigenlijk alle drie adjudant. En we maken ze moesketiers van en we hebben ook nog 2 ceremoniemeesters. Ja, want we zien net ook al ergens hier in Laar bij een ceremoniemeester langs gereden. Dus dat is dan iemand van die leeftijd ook. Ja. Ja, ook. En Stef, waarom is er dan geen jeugdprins in Laar? Omdat we met 3 mensen hebben opgegeven voor mijn carnaval en de andere woeien niks. Ja, er zijn te weinig Er wichtredelijk in de waren klas. te weinig. Ja, dat is tegenwoordig op waren de met- kleine dorpen is dat zo, Ja, ja. wij moeten met 2 klassen moeten ze eigenlijk samen doen. Maar ja, groep 8, daar zitten niet veel weg erin, dus ze moeten iets kiezen. Hè. Oké, en wist er dan nog meer moesketier? Hugo Cox, Adriaan Karpacik van Novo Restaurant, dat is Hugo Cox. En Adriaan Karpacik, dat is Pools, de Poolse achtergrond dit. Zelfs ceremoniemeester Julia, ook Karpacik, ook Pools. En Sam Gerards daarachter. Wat grappig. Twee Ceremoniemeester. ceremoniemeesters met een Poolse achtergrond. Of is Nee, er een ene moesketier? Eén Poolse achtergrond en de andere is gewoon heel van Nederland. Wat grappig. En zit hij bij dich in de klas? Adriaan Waal met Julia, die zaten bij me in de klas. Oké. Maar spreken die alleen maar Pools? Nee, Die kunnen Nederlands. Oh, die kunnen Nederlands. De Ooiers kunnen een klein beetje Nederlands, maar die doen meer Pools dan die. Wel leuk. Die mensen ook bij de... Oh, kijk. Oh, die woont hier ook. die Ja. moet hij ook. Is dat die zus? Ja. Zus schiet er tussenuit. Ja. En wat doet die met de carnaval? Die is ook hoe heet het? Gewoon normaal is die. Ja, die doet gewoon mij met die gedoe van mij hier, dus Oké. En is die ouder of jonger als die die? is jonger. Die is jonger. 2 Hey. jaar verschil. Hé zus, kom er eens bij. Ah, Isa. Isa. Oké. Hey, hoeveel jonger als Stef bestig? 2 jaar. 2 jaar. Oké. Maar wel samen voetballen op straat. Ja. Ja. Voetbal gaat ook bij de vereniging. Ja. Ja. Op Loor voetballen we. Op Loor. Loor. En door dat heel jong ook. Oké. Ah jong. Kom ze er ook bij? Kom maar. Gezellig. Je zou nu allebei zijn kleine ramen, ja. Nee, ook niet. Ja, maar luister. Ah. Bas. Kasper. Kasper. Ja. Wat scheelt? Dick is 2 jaar jonger als Stef. Ja. En wie al besteed? Ja, en Jurke Ooyer, hè. En Jurke Ooyer. Oh, dus Als dan Stef, best ik de leeftijd van de
moesketiers al ontgroeid? Ja, ik ben 2 jaar geleden prins geweest, zit nu in het tweetje. De besprins geweest? Oh, dus in die jaar worden er wel genoeg. Ja. Hoe leuk was dat? Ja, leuk. Ja. Gewoon lekker vastlopen veren en dan kun je alles goed. Dus bij de moezenvangers is het wel gezellig? Zeker. En nu, misschien zijn er nu wat minder mensen in deze groep, maar ja, het is altijd gezellig. Hè. We hebben nu zeg maar een bepaald groepje, de Moezenvelkens. En dat is een groep van vorig jaar en 2 jaar geleden. De moezenvelkens? Ja. En die helpen dan een beetje de rol van dit jaar bijvoorbeeld. Te ondersteunen. Een beetje ondersteunen. Dus ja. Wat leuk. Dus de kindercarnaval is wel de moeite waard. Maar gewoon naar Nijweert. Ja. Nijweert. Zondag gewoon naar Nederweert. Daar hebben we een receptie. En daar gaan we ook gewoon feesten. Dat is ook gezellig. Maar bist je ook nog wel een beetje met de jeugdcarnaval dan? Ja, ik ga morgen ook mee. Ik zit ook bij de Moezenvelkens. Dus dat is gewoon puur voor de ondersteuning. En dan is op zich Ook voor de gezellig. gezelligheid. Wat staat er dan, gegot aan door Nijweers, maar wat staat er dan op het programma? Ik ken het programma niet helemaal in mijn kop, maar volgens mij merk ik een receptie. Ja, we van gaan de een jeugd. receptie in Nederweert. En we moeten, geloof ik, ook naar Altwoord Heij, geloof ik ook. En Volgens we mij moeten ook nog naar meer, Bos. weet ik allemaal niet. We moeten geloof ik ook luken. En de moesketier, wat had hij aan? Wat moest ze Gewoon hetzelfde als een adjudant hebben we gewoon hetzelfde kleider als adjudant aan. met muts natuurlijk. Met muts. Dat is al gepast. We hebben alles hebben we al. En hoe gaat dat dan? Sinds wanneer wedsticht dat ze moesketier is? Dan vragen ze in groep 8 vragen ze voor een presentatie of er bijeen te komen. Dan kun je er zoveel bij elkaar komen. Of dan kun je vragen, wanneer is dat of zo wat. Dan kan je er op school bij elkaar. Is het een hele presentatie. En ook van vorig jaar kregen ze ook van Hanneke, Julia en Finn was het geloof ik. Die kwamen door. En Hugo en ik waren er. Als enigste 2 van groep 8. En toen kregen we een presentatie over alles. En toen kregen we een blaadje mee. Voor in te vullen wat wil gebeuren. Hoe heet het? Jeugdvorst, adjudant, prins of Dus zo. dat mag ze van tevoren, mag ze dat op een bleedje, mag ze dat? En dan moeten we dan inleveren. En dan kijken ze wat het zeg maar is. En dan gaan ze wat van maken. Oké. En toen ze dich benaderde om moesketier te weren, Ja. springt ze dan nog altijd in de lucht? Nou, het was nog lastig, want je moest het wel nog geen mooi voor de anger. Dat was best wel moeilijk. Dat kan ik me voorstellen, ja. En heeft ze dich geen ene keer versproken of zo? Ik heb echt niet gesproken. Alleen bij mijn opa en oma. Oh, Angst daar niet. maar dat vonden opa en oma wel leuk. Dat vond opa en oma leuk. Dus En- toen kwam ook gewoon op receptie kwamen die. En opa en oma die hebben het ook verder geheim gehouden? Oké. Nemen ze eigenlijk tegen dich zei van volgens mij word ik moesketier? Nee, anderen op school zeiden allemaal Gebuurtje, prins of dat allemaal. Dat zeiden ze en ik zei ja, we kijken wel af. Tegen papa zei ze allemaal dat ik prinses werd. Serieus? En dat die Ja. prinses werd, ik adjudant en neem prins. Ja. Oké. Maar dan ben je uiteindelijk geen prinses geworden? Nee. Die is groep Ik 7 zit en nog alleen in groep groep 8. 7. Alleen groep 8 Ja, mogen. volgend jaar. Oké. Volgend jaar denk ik dat die prinses wordt. Ja. Oh, dat zeggen ze nu al. Ja. Dat denk nu ik wel. zelf Dat ook. denk je? Ja, Oké. toen nog geen goede kennis in. Toch? Hey, Kasper, wie moeilijk was het voor dich om geheim te houden dat ze prinshuis waren? Nou, niet zo heel moeilijk op zich. Want ja, je moet gewoon stilletjes zien. Als er bijvoorbeeld over koud werd, dan moet je gewoon zorgen dat je gewoon stil zit. En een keer met kerst, had je een kerstdiner op school. En er stond allemaal weg te zeggen tegen iemand anders, ja, deze prins. En dan wil je dan ook met mij zo van deze prins en deze prinses. Terwijl je zelf niet van, ja, ik ben er een. En dat je weet dat je er een ziet. Maar stilzien is duk, als anderen het erover hebben, is ook al verdacht, hè? Ja, dat is echt super moeilijk om me stil te houden. Want iedereen vraagt dan, ja, zie je prinses of prins? Ja. Maar het is heel moeilijk om me stil te houden. Hey, maar nou zie je dat bij Stef, hè? Ja. Met receptie en zo. Want de receptie is geweest, hè? Receptie Van Ug. van Os is geweest. Ja.
Krijg je er dan al extra zin in om volgend jaar eventueel ook iets te... Ja. Ja? Ja, ik wist al meteen als Ja, ik voel toen je het Casper overal. dingen was, wist ik gelijk dat tipprins buren. Ja. Heb ik eerst gezegd, Casper Gebersprins. Voetbalt je samen? Wij voetballen in een team samen, alleen hij is nu net hoger. Oké. Ik zit nu in een hogerteam. Want wie al best ik nou? Ik ben 13. 13. En dan kan je naar de C en als je 12 zit, blijf je nog in de D. Ja. Tot je Ja, ik 13 zit zit. nu in de E. Dat ligt met leeftijd. Leeftijd houdt je in. En speelt zich in een gemengd team? Ja. Jongens en meisjes, het is allemaal gemengd, In de alleen E en de later. F is alles gemengd en in de E en de D en nee, Alles, de D alles en de is C, gemixt. daar is het allemaal jongens bij jongens en meisjes. Nee, het is gewoon ook Ja. allemaal Ja, gemixt. gemixt. Alleen later als je hoger coach, Ja, ik zeg maar 1 damesteam bij ons. ja, voor. 1 damesteam en zeg maar als je hoger coach, bijvoorbeeld bij de A en dan hoger, ja, dan ga je echt een vrouwenteam of iets Een zo. vrouwenteam. Ja, Hey, wie is het om tegen jongens te voetballen? dat is leuk. Waarom is dat leuk? Ja, door tegen harder tegen spelen. Ja, als Ja. tegen andere mechjes. Ja, dan ja, wij eigenlijk niet. Maar wat ben je? Ben je verdediger of ben je middenvelder of aanvaller? Ja, veur of midden. Voor of midden? En ben je beter dan Stef? Of is Stef beter dan... Stef beter. Ja? Dit buikt iedereen hem weg. Echt hoor. Oh, Ja. Best ik zo'n fysieke voetballer? Ja. Dat zou je niet zeggen. Van wie heeft ze dat? Heeft ze dat van pap meegekregen? Of zo? Dat weet ik Nou, niet. Oké. Nee, papa en mam zaten allebei neer op voetbal. En ga je allebei wel? Ja, we gaan nog vaak met hem mee gewoon voetballen of ergens anders bij een veldje. je gaat je Ook achter goed. een vuiltje liggen. Dan gaan we gewoon vaker voetballen. Ja. We gaan in de zomer best wel vaak voetballen. Dus dan rijden en dan vroegen we nog immers er bij jaar van toe. Dan kun je goed partij Dus je spelen. ziet echt wel een vast voetbal Ja. setje om lekker te voetballen. Ja, vaak komen wij Poet en de vrouw, Glie Kasper, kon je mij voetballen? Ja, kom gewoon voetballen. Vind je allemaal prima. Wij vinden dat helemaal te gek. Boete spelen, zeker met deze temperaturen, mag ook allemaal niks goed hè.